Nou, ik denk dat het heel handig is. Ik denk dat mensen hier voor zijn werk mooi even kunnen stemmen. Stond hij dan mooi vroeg, dus mijn man kon zelfs nog voordat hij naar zijn werk ging stemmen. Bij het busstation in Dokkum kon van de morgen al van heel Wijsaan af stemd worden bij een mobiel stembureau. Nou, we hopen wel op een hege opkomst natuurlijk voor het mobiele stembureau. Maar ja, we hebben natuurlijk ook al een heel prutte stembureaus in onze gemeente. Op dit moment binnen 4 mensen Loons-West. We zitten op 44 stembureaus in de gemeente. Dus ja, het mobiele stembureau gaat daar wat tussen terug. Op verkiezingsdag gaat de trailer bij meerdere dorpen in de gemeente. Jongen Dokkum docht het mobiele stembureau ek Hantemhuizen en Warfstermoenen aan. Wij vinden het heel belangrijk dat wij zichtbaar zijn voor de mensen. En de plakjes waar we nu komen is inderdaad de binnenplakjes die een beetje tussen 2 dorpen in zitten. Waar we toch van zeggen van we maken het bereikbaar voor de mensen om toch makkelijk te stemmen. Ja, ik woon hiernaast. Dus dit is wel handig, zo'n stembureau hier. Voor ons wel, ja. En lekker voor het werk nog even stemmen. Het is alleen wat kleiner, normaal heb je wat meer stemhokjes. Maar dit is prima. Je zelf stemmen in dit stembureau? Ik heb mijn stempas bij me, dus ik ga naar ze stemmen. Ja.